dit is dan de enige Belgische schutterie die lid is van een Nederlandse bond. Ja, inderdaad. Het Sint Martinus Voeren. De voorstreek hinkt er onder maar bij, hè, bij Zuid-Limburg. Ja, vandaar dat ze zijn opgehangen aan de kleine bond Bergendal. Als je daar naar Vaticaan TV kijkt, dan zal je denken, waar ken ik dit van? Die uniformen. Zien die van de Zwitserse wacht, de pauselijke wacht in Rome. Sint Martinus, Sint Maartens Voeren. Prachtig vind ik dit. Ja. Piet Nijssen is koning. En Margot Nijssen is de koningin. Maar wat ik begreep is dat het echte koningspaar verhinderd is en dat deze meneer in het midden eronder, als oudste lid van de schutterie, die moet het koningszilver dragen. De remplaçante. En de vogel ook. Ja, dit is ook van zilver. Kijk, dan kunnen we die prachtige bakken zien. Die van de commandant, wie ik iets af in kleur. Een OLS in de voorstreek. Ja, dat is gewoon grandioos. Dat is zo geweldig Ja. zien. Weggelopen uit de 80-jarige oorlog. Kijk eens, dat zweet Passend gezicht, hè? op de kop. Ja. Ik geef in ieder geval aan het publiek aan dat nog het- voldoende conditie heeft om Dat de er wijk dus, te horen. ja, het zinderen. Zo kunnen we het ook zien. Kijk of zuster dat ook heeft.